In de Oertocht volgen we de veertjensten van het Ameloon en Schiermonnikoog. Het is begin juli en we zijn op de pier van Holwert. Het Madness-festival komt eraan, dus er worden een heel soort festivalgongers verwachten. Ik kom voor het Madness-festival komen wij. Oké. Dat is een festivalletje wat de jongens daar organiseren. Ja. En wij gaan nu voor het derde jaar heen. Campertje mee, lekker feestje en op het strand. Nou ja, het mooiste wat er is. Wij doen van alles surfen, ik doe wetsuitsverkoop, promotie en samen met een paar jongens van Cutback. Ik heb mijn eigen merk Independent. En werken we samen en mogen niet verkopen, maar wel promoten op het eiland. Dus dat gaan we zeker doen. Vrienden van ons, daar wachten we op. Daar stonden we vorig jaar mee, ook op dezelfde plek zelf als nu. Hallo! Hallo! Hallo jongen, alles goed? Ja, wat leuk. Hi! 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 Lekker ding zeg. Lekker ding! Alles goed? Ja! We hebben vakantie! Hi! We worden ondertussen gefilmd, hè? Ja, ik heb het door. Ja, we hebben ze vorig jaar leren kennen op hier. Hier? Ja, hierover. Ja. En contact gehouden. Ja. Dus dit is het uitje, hè? Het uitje van het jaar. Ja, het is een uitje dat we uitgelaten worden. Ja. Dat is de vakantie van 2017. Ja. Weesnaar, Hij piept, hij jankt. Dat mag jij gaan doen. het blijft een uitdaging camper, toch? Nee hoor. Het is een hond. Een camper is geen uitdaging. Een oude wel. Wat ga je nu precies doen? Mijn veesnaar staat wat los. En als ik dan zo meteen wegrij, dan kan heel Friesland horen dat ik wegrij. Dus die moet even wat vaster. Dat is alles. Dat komt omdat er een tweede dynamo in zit wat eigenlijk niet hoort. Oh, Die laten de tweede accu op. de feestaccu. Ja, de feestaccu. Ja. Ik ben een beetje voor de sfeermuziek, maar ik hoop dat er meer uitkomt dan een glimlach, ik hoop dat er een huppeltje uitkomt. En omdat je altijd gedreven moet blijven, hè? Dus je moet altijd wel het gevoel hebben dat je plezier hebt in dat wat je doet, moet je ze nu dan even heel wat anders doen en dat is dit. Wat doe je normaal dan? Normaal ben ik de creatief van dat bedrijfje, dus wij verzinnen echt campagnes. Oké, een reclamebureau achter. Ja. We zijn voor Albert Heijn bezig, we zijn voor KLM bezig en we doen allemaal deelcampagnes. Als ze iets groens willen, dan mogen we meedenken en vaak komen we dan met hele goede ideeën. Net elke keer vindt de muziek een goed idee. Nog steeds de speakers aan hoor. Ja. Wat dat? Nou, ze zijn niet allemaal even relaxed, geloof ik, hè? Nee, sommigen niet. Die gaan voor de rust naar het Ameland. Maar dan hoop ik dat hij op een ander strandje zit. De Oertes krijgt de onkamer rint leeg. Het is nou de taak van stuurman Robert Vermaning en de kapitein om het schip weer vol te laden. We laden samen in combinatie met de kapitein. Die geeft aan hoe de jongen voor hem wil. We krijgen eerst een kar en de fietsen en dan gaan we met de luxe beginnen. Daan Berkenpas zit met zijn vrouw achter de tralie. De Beppe-scissors zit aan de andere kant. Ik heb een horlogemandatum erop en dan zei de vagerzeder van mij, zei, hij stiert net goed, hij stiert op in. En ik zei, ik weet niet hoe het maakt. Hij zei, nou jammer hoor, doe ik het wel even. Nou, dat had er nog een verhoren dus. Even de patroon tralies. Tralies even. En er komen al 50 hier op Ameland. Nee. Ja. Oh, wacht, ik heb hier een veteraan. Ja. Nou, mijn baas weer een Amelander. Ja. En die kwam in Jelsum te wennen, die had een schildersbedrijf en daar waar ik fijn.
En dan had er van zijn schwaanouders in huis had er 2 appartementen maken. En dan konden wij in één. Maar vakantie. En dan kon je spul maar de baas in de auto en wij met de boot. In met de baas. Zo ging dat. Dat is weer mooi. Ik hoop dat het bevalt, want dan ga je niet veel vaker mee. Ja, ja inderdaad. En hij is een goede handen. Ja. Hallo, John. Oh, John. Hey, van in de auto, zie je? Ja. Nou ja, die zaten bij ons op de camping en John die gaat nu zelfstandig met de groep mee. Ja. Alles goed met John? Ja, alles goed. Ah, top. Ja, hoi. Ook even naar Ameland? Ja, ook naar Ameland toe. Ja. We hebben samen op dezelfde camping gezeten en die kom je jaar in jaar uit tegen en dan leer je elkaar toch kennen. Het is toch een kleine bevolking zo op zo'n eiland. Iedereen kent elkaar. Ja, je leert elkaar kennen. Je hebt natuurlijk de mensen die gewoon eenmalig komen, maar je hebt ook de mensen die vaker komen. Dus, En u gaat even op haar zoon letten? Nee, die is met de groepsreis mee. Ik ga gewoon lekker alleen onthaasten en een paar klusjes doen. En, maar ze had het al verteld, dus ik zeg van, nou, ik zal een beetje in de gaten houden. Maar dan is het eiland nog groot. Het lijkt erop alsof Robert dit al vaker die in had. Dat is ook alles wel. Voorstelbaar. Ja, mooi hè? Dan is dat dromen. Hoeveel passagiers hebben we? Je bent wel natuurlijk. Hoe vaker dat je doet, hoe makkelijker het wordt. Hij doet er makkelijk oer, maar er zit wel druk op. Want het schip moet zo snel mogelijk weer voort. Binnen een paar auto's die het gelok gaan. Ja, dat zijn al onze geboekten, zeg maar. En dan krijgen we nog auto's met voor de andere boot. Maar die kennen we met? Ja. Maak hem helemaal vol en dan gaan we weg. Oh, die mogen eerder. Die gaan nou een uurtje eerder. Ja. Deze 2 jonge Duitse dames ben er ook heel wies mee. Dat zijn niet eens een hoeken, jedder op het Amelon binnen. We gaan naar Mettes. Mettes? Ja, ja. En ja, je ziet er een klein beetje verliefd uit. We komen net van Texel, we hebben er al een paar dagen op zitten, dus superleuke dagen. Oké. Ja, we hebben sprong in het diepe gemaakt. Ja, letterlijk. Sprong in diepe, vertel. Parachutesprong. Oh, meen je? Ja. Dat is 2 Ja, ja, nou niet samen, maar dat was ook niet aan. Hoe was dat? Super vet. Ja? Ja, echt. Ja. Hoe zit dat? Zijn jullie al lang samen? Of, Nee. Nee, ik heb je op 5 mei heb ik al gespot. Oh, dat is toch heel lang al? Dat is ja. Optimist. Ja. Love is in the air, in the rising of the sun. Love is in the air, when the day is nearly done. Komende waarsje in de oertocht. Arjan Barendsen is hier een lien van Zutphen naar Hulvert verhuizen. Om het wat oors wordt dan een normale kantoorbaan. Het is wel wat anders, maar kijk eens naar het uitzicht. We komen met een festivalgongers tjen op de Waaromreis. Ze ben net al hier zonder verwoeningswaromkaan. Ja, mijn vader zegt ook altijd van ik zie jou alleen maar foto's op Facebook met activiteiten en sportiviteiten en outdoor. En kijk nou eens uit. Maar ja, ik luister niet.